Goedemorgen samen. Goedemorgen. Hallo. Het is 7:45 en om 7:30 stond hier een vrachtauto voor de deur. En gelukkig waren we wakker. Maar we zien er nog wel schaperig uit. Maar we kregen een zending met deze Mickey's. En dit is een grote Mickey van Possible Dreams. Die zou eigenlijk vorig jaar uitgekomen zijn. Met de coronatijd. Ja. Maar die is toen uitgesteld. Of ja, we waren in het begin bang dat die helemaal nooit meer zou komen. Maar op een gegeven moment heeft Nesco gezegd, we gaan er toch een paar maken, maar dan een jaar later. Nou, wij hebben het showmodel hier in de winkel gehad een jaar lang, dus jullie konden die mooie grote Mickey wel bewonderen. En er zijn een aantal mensen die hem ook besteld hebben. En nu is hij dus uiteindelijk toch binnengekomen in een kleine oplage. Dus Nesco heeft hem maar in een hele kleine oplage gemaakt en we hebben er nog een paar voor de vrije verkoop. Dus op dit moment zijn ze nog niet allemaal verkocht, maar we hebben er heel weinig. Dus als je er een wilt, dan reageer snel. De mensen die hem besteld hebben, die kunnen contact met ons opnemen. Of wij bellen jullie vandaag op, of we mailen jullie. Om te kijken of jullie hem komen ophalen. Ja, het is een grote doos. En Hugo, die is een expert in inpakken en uitpakken. Dus die gaat dat doen. En ja, zeg maar wat we moeten doen. Nou, wat ik zou doen, is we hebben al een paar uitgepakt. Om te kijken hoe en wat. Dus wij denken dat de beste manier is zo plat op de grond. Dus plat krijgen op de grond. Ja, eens kijken wat, wat de voorkant is van Mickey. Dus in dit geval is hier is de voorkant. En dan, ja, dan moet, zullen we hem dan draaien naar hun toe? Dat kan iedereen het goed zien misschien. Ja. Zullen we hem even draaien? Zo, schuiven. Dus nogmaals, laat hem gewoon prat op de grond liggen. Dan kan hij ook niet omvallen. Zie je dat hier is de voorkant. Dus nou gaan we nog een keer draaien. Zo, nou heb je dat in ieder geval gezien. En onze tip is om hier een rechte lijn openmaken. Tip van Hugo, snij aan de zijkant de doos rustig open. Ik hoef niks te doen, hè? Dat is wel, wel duidelijk. Doe niet. Tadaa! Nou, daar is hij. Ja. Even optillen voor jullie, kijk, dat is hem. Ja, dus nou hier. Maar, we gaan hem nog steeds prat. Zijkanten ook maar. Ja, het is een prachtige grote Mickey. En als je hem thuis neer wilt zetten met kerstmis, geef hem een mooie trek. Hier zijn twee grote delen in. Piepschaan. Ja, zo. En nou altijd pakken van de lichaam. Nooit van kleding. Ja, pak hem niet aan een oortje vast. Pak hem ook niet aan de neus. Het lijkt allemaal heel logisch. Maar pak hem aan de voetjes en aan de muts. En hier is hij. Oké, wat wil jij hem op? Wat een mooie Mickey. Tadaa. Hier is die. Geweldig. Hoe groot is die? Een meter of zo? Ja, hij is ongeveer een meter hoog. Ja. En zoals gezegd, we hebben er nog een paar. Als jullie hem willen hebben, het fijnste is om hem op te komen halen. Dat is natuurlijk het veiligste. En als je echt niet kan komen, dan kunnen we kijken hoe we hem gaan versturen naar jullie. Maar het mooiste is natuurlijk als je hem zelf in ontvangst komt nemen. Als je het pakt, dan kan ik je misschien van dichterbij filmen. Ja, ik hou hem even. Hij is niet super zwaar. Even maar hier. Maar weegt toch wel wat. Nou, hier is. Kijk. Oh, dan zie je mijn schaduw. Ik zal even weg gaan.
Prachtig. Als je hem eventueel weer na kerstmis wilt opbergen, we kunnen ons ook voorstellen dat hij gewoon het hele jaar door gaat staan. Maar als je hem eventueel weer wilt opbergen na kerstmis, dan kun je natuurlijk het beste dezelfde Tempex gebruiken. En dan vouw je de doos weer dicht, doe je er een tape omheen. En dan kun je hem zo ergens in een garage of op zolder wegzetten. Prachtige Mickey, er zijn er echt weinig van gemaakt. Je zult hem ook niet in alle winkels tegenkomen, want de winkeliers moesten heel snel beslissen om het beeld te kopen, te bestellen. En ze waren ook heel snel weg omdat de oplage zo klein is. Dus niet alle winkeliers zullen dit mooie beeld hebben. Maar goed, we hebben er een paar nog voor de vrije verkoop. En iedereen die hem besteld heeft, krijgt hem zo snel mogelijk. Dit weekend kun je hem komen ophalen. We zijn hier open vrijdag, zaterdag, zondag. En zoals jullie weten, kunnen jullie natuurlijk ook bij deze Mickey een mooi cadeau uitzoeken uit onze herfstactie. Daar hebben we mooie waardevolle beelden in staan. Dus deze Mickey kun je kopen. En vergeet dan niet ook een cadeau uit te zoeken uit de herfst. Uit de najaarsactie. Die gesp die stuur ik van metaal. Daar zit bont, stof. Ja, hier ook het hulsblad wat er weer apart opgewerkt zit. Bontmuts. Het is gewoon een prachtig beeld. Heel veel detail. En het is natuurlijk een icoon, Mickey. Dus het beeld is tijdloos. Vind je hem nu mooi, dan vind je hem over 10 jaar ook nog mooi. En over 20 jaar ook. Dus waarschijnlijk is dat een beeld wat altijd bij je zal blijven. En dat is natuurlijk ook de bedoeling van mooie cadeaus. Nou, bedankt voor het kijken. En voor degenen die hem besteld hebben, hij komt zo snel mogelijk naar jullie toe. Of jullie komen zo snel mogelijk naar ons. Groetjes, koffie staat klaar. Doei!